Hamaisvlet van Amstel is het nieuwe stationsschip van de Koninklijke Marine in het Caribisch gebied. Er worden 21 saluutschoten afgevuurd van het schip, die vervolgens worden beantwoord door de saluutbatterij van de Koninklijke Marine op Fort Krommelijn. De eerste binnenkomst van stationsschip in de haven Willemstad op Curaçao gaat gepaard met de nodige ceremonieel. De bemanning van de Hamaisvlet van Amstel staat aangetreden met het gezicht richting de gouverneur van de Nederlandse Antillen.